Hier lijk je op Harry Warrig. Je hebt je luier verkeerd om aan. Oh nee. En dan staat hier. Oh. Hey, wat leuk dat jullie kijken. Wij zijn echt iets super grappigs aan het doen. Wij kijken naar de blote billen van Sam. Saar, dat moet je niet zo zeggen. Oh nee, we kijken naar de foto's van toen Sam nog maar een babytje was. Kijk Sam, je was weer echt heel schattig. Kijk hoe klein je teentjes waren. Oh, en die nageltjes. Wauw, ik was echt nog zo klein. En nu ben ik zo groot en sterk. Wat een verschil zeg. Je kan het je bijna niet voorstellen, hè? Nee. Maar weet je wat ik echt super vies vind aan baby's? Die luiers. Ugh, dat stinkt altijd zo erg. Dat is best wel vies. Maar ja, baby's moeten nog van alles leren, hoor. Ja, alle baby's hebben nou eenmaal vieze luiers. Maar kijk, hier was je al veel groter. Jazeker. En weet je wat zo bijzonder is? God kende mij al voordat ik in de buik van mijn moeder zat. Toen was ik echt heel erg klein. Ja, echt mini zeg. En zelfs toen je zo een ukkie was, had God al een heel mooi plan voor jouw leven. Zodat je hem echt goed kon kennen en aan andere mensen kon laten zien hoe God is. Wow, dat is wel echt bijzonder inderdaad. Weet je, daar ken ik een supermooi lied van. Hij heeft mij gemaakt. Kom, we gaan hem meteen zingen. Yes. Hij heeft mij gemaakt en ik ben van hem. Hij wilde dat ik op hem zou lijken. Er is niemand op aarde die mij beter kent. Niemand die mij zo goed kan begrijpen. Als ik in de put zit, trekt hij mij eruit. Hij tilt mij uit boven mijn problemen. Hij is mijn vriend en de schepper die mijn leven kent. Dus zing ik dit lied voor hem. Ik ben hier om de Heer te prijzen. Ik ben hier om de Heer alle eer te bewijzen. Ik ben hier om de Heer te prijzen. Dus zing ik dit lied voor hem. Ik ben hier om de Heer te prijzen. Ik ben hier om de Heer alle eer te bewijzen. Ik ben hier om de Heer te prijzen. Dus zing ik dit lied voor hem. Nog een keer. Hij heeft mij gemaakt en ik ben van hem. Hij wilde dat ik op hem zou lijken. Er is niemand op aarde die mij beter kent. Niemand die mij zo goed kan begrijpen. Als ik in de put zit, trekt hij mij eruit. Hij duwt mij uit boven mijn problemen. Hij is mijn vriend en mijn schepper die mij beter kent. Dus zing ik dit lied voor hem. Ik ben hier om de Heer te prijzen. Ik ben hier om de Heer al eer te bewijzen. Ik ben hier om de Heer te prijzen. Dus zing ik dit lied voor hem. Ik ben hier om de Heer te prijzen. Ik ben hier om de Heer al eer te bewijzen. Ik ben hier om de Heer te prijzen. Dus zing ik dit lied voor hem. Dus zing ik dit lied voor hem. Dus zing ik dit lied voor hem. Ja, want als ik in de put zit, trekt hij me eruit. Hij tilt mij uit boven mijn problemen. Ah, God zorgt voor ons. En hij doet wat hij heeft beloofd. Ja, dat is net als in het verhaal van... Welk verhaal? Van Abraham en Sarah. Ze konden geen babytje krijgen, maar God had ze beloofd dat ze een zoon zouden krijgen. En dat gebeurde. Laten we dat verhaal samen gaan lezen. Lezen jullie mee? Kom, we gaan zitten. Sam... Oké, jij hebt de Bijbel, hè? Ja, maar zou jij dit keer willen lezen? Want ik vind dat je echt heel goed kan lezen. Oh, wat lief, Sarah. Oké, is goed. Waar moeten we beginnen? Hier, een zoon voor Abraham en Sarah. Abraham gaat op reis, maar hij weet niet waarheen. Dat weet alleen God. God heeft een groot plan met de mensen. En een plan met Abraham zelf. Daarom gaat Abraham op reis naar het land dat God hem wijst. Daar gaat Abraham. Naast hem rijdt zijn vrouw Sarah. En
gaan ook slaven, slavinnen en dieren mee. Na heel veel dagen reizen komen ze in het land Kanaan. Dan zegt God, stop maar Abraham, dit is het land dat ik aan jou en je volk geef. Abraham kijkt rond. Wat is het hier prachtig. Hij zet zijn tenten op en gaat in het land wonen. Midden in de nacht komt God bij Abraham. God zegt, wees niet bang Abraham, ik zelf zal voor jou zorgen. Je zult een grote familie krijgen en die familie wordt later een groot volk. Een groot volk, vraagt Abraham, hoe moet dat dan? Ik heb niet eens één kind. God neemt Abraham mee naar buiten. Kijk eens naar de hemel, zegt God. Abraham kijkt omhoog. In de donkere lucht twinkelen de sterren. Tel ze eens als je kunt, zegt God. Dat kan Abraham niet. Het zijn er veel te veel. God zegt, zo zal het ook gaan met jouw familie, Abraham. Je zult een kind krijgen en jouw familie zal groot worden. En later een machtig volk. Abraham gelooft het, want hij vertrouwt op God. Heel veel jaren gaan voorbij. Abraham en Sara wonen al heel lang in Kanaan. Abraham is al 100 jaar oud. Maar nog steeds hebben Abraham en Sara geen kind. Soms begrijpt Abraham het niet. Op een dag krijgt Abraham 3 mannen op bezoek. Hij maakt een lekkere maaltijd voor hen klaar. Onder het eten vraagt een van de mannen, waar is je vrouw, Sara? Abraham wijst naar de tent. Over een jaar kom ik terug, zegt de man, en dan zal Sara een zoon hebben. Sara hoort die woorden, lacht ze in zichzelf. We zullen een zoon krijgen, dat kan toch niet? Oude mensen krijgen geen kinderen. Waarom lacht Sara? Vraagt de man. Waarom gelooft ze niet dat ze een kindje zal krijgen? God kan er toch voor zorgen? Later begrijpt Abraham dat het God zelf is die bij hem op bezoek is gekomen. Precies een jaar later wordt er een jongetje geboren. Het is feest in de tent van Abraham en Sara. Ze noemen hun kindje Isaac. God heeft ervoor gezorgd dat hij kan lachen, juicht Sara. En iedereen die het hoort zal blij zijn. We zijn al zo oud en toch hebben we nog een zoon gekregen. God doet wat hij belooft. Kijk, Saar, hier staat het ook al. God doet wat hij belooft. En daar mogen we op vertrouwen. Dat betekent dat we geloven wat hij zegt. Ook al zien we het nog niet altijd. Ja, en we mogen ook geloven dat de Heer Jezus ons gemaakt heeft. En dat hij een plan heeft voor ons leven. Ja, en hij wil zo graag dat je zijn vriend wordt. Ja, wij zijn ook vrienden van Jezus geworden. En daar zijn we zo super blij mee. Jezus is onze allerbeste vriend. Sam, vind je dat ook niet een superleuk liedje om te gaan zingen? Jezus is onze allerbeste vriend? Ja, inderdaad. Kinderen, doen jullie mee? Jezus is mijn allerbeste vriend. Jezus is mijn allerbeste vriend. Droeg de straf die ik had verdiend. Hij droeg de straf die ik had verdiend. Hij is goed, hij is trouw. En hij houdt zoveel van mij en jou. Jezus is mijn allerbeste vriend. Jezus is mijn allerbeste vriend. Droeg de straf die ik had verdiend. Hij droeg de straf die ik had verdiend. Hij is goed, hij is trouw. En hij houdt zoveel van mij en jou. Hij is mijn kracht, hij is mijn lief. Hij is degene die mij altijd ziet. Hij is mijn redder. Hij maakt mij vrij en dat maakt mij super blij. Jezus is mijn allerbeste vriend. Jezus is mijn allerbeste vriend. Droeg de straf die ik had verdiend. Hij droeg de straf die ik had verdiend. Hij is goed, hij is trouw en hij houdt zoveel van mij en jou. Hij is mijn lied, hij is degene die mij altijd ziet. Hij is mijn redder, hij maakt mij vrij en dat maakt mij
super blij. Jezus is mijn allerbeste vriend. Jezus is mijn allerbeste vriend. Droeg de straf die ik had verdiend. Droeg de straf die ik had verdiend. Hij is goed, hij is trouw. En hij houdt zoveel van mij en jou. En hij houdt zoveel van mij en jou. Wauw, inderdaad. Jezus is echt mijn allerbeste vriend. En ik hoop en bid dat iedereen dat ook mag weten. Dat Jezus van ze houdt en ook hun allerbeste vriend wil zijn. Laten we daarvoor gaan bidden, Sam. Kijk, bidden kan je zo doen of je kan zo bidden. Bidden jullie thuis mee? Doe je ogen maar goed dicht. Liefde Heer Jezus, wilt u bij ons zijn? Dank u wel dat u altijd doet wat u belooft. Dank u dat u zo'n goed plan met ons heeft. En dank u wel dat u ons al kende voordat we in onze moeders buik zaten. En Jezus, wilt u ons ook helpen om aan alle mensen te vertellen dat de Heer Jezus van hen houdt. In Jezus' naam. Amen. Amen. Wist je, amen betekent zo is het. Weet je wat ook echt een leuk idee is? Een kaartje versturen naar iemand. En dan schrijf je erop, Jezus houdt van je en wil je allerbeste vriend zijn. Oh, dat is echt zo'n cool idee, Sam. En op de site staan nog veel meer dingen die je kan doen. Zo kan je ook een tekening maken van Abraham en Sarah. Ik bedoel alleen niet mij, maar de vrouw van Abraham. Ja, en vergeet niet hem op te sturen naar kids@jerusalem.nl, want wij willen hem ook zo graag bekijken. Vorige keer hebben jullie ook zoiets moois gemaakt, de Ark van Noach, zelf gebouwd. Kijk maar! Wow, die van jullie zijn echt cool geworden, zeg. Jullie kunnen dat echt heel goed. Ja. Nou, dan zien we jullie de volgende keer weer, toch? Inderdaad. En vergeet niet, God houdt van je, wil je allerbeste vriend zijn en hij doet wat hij belooft. Amen. Inderdaad. Tot ziens. Doei. Doeg.